Oyente, feliz de Sabra, bom menina Pecu, bom programa de cultura, de história também, bom programa de natureza, cultura de Sabra, mas ainda não sabe apresentar oyente o programa. A ainda nós alanta com um bom palhau a zero, quase nós não podemos sair de casa. Nós saímos se nós aqui de pouco mais e nós estamos contentes. Naturalmente, estamos planeando atividade para o não está de baixa betão, office não está planeando uma atividade, mas está contente onde pero não está contente nós estamos paliado zero ainda para sobre já está bem calor está bem stuff. Muito como no estúdio, mas tu já sabes ainda da minha colega John Teodora. Bom dia, Luís, bom dia Boris, bom dia nosso convidado. A ver, maneira sempre, me delante, me dá a cortina, me dá a cortina de ventana, me dá a bafo, me dá a nuvem, me casar com o sabe, epa, o que eu digo, assim para você ali, mas se não vou bar, pedimos auto na praia. Mas pensei, não, me dá querer, só é nuvem aí, mas me dá a essa cera, não é costume, mas cai fácil. Lugar baixa bom, abre a nossa terra, basta off. Estamos já contentes que sei, por motivo que nós está fresca a terra e está bom para matar também, e assim nós temos vivo, nós está bom também para água. Prometo que se o programa sigue, me quero mandar um saludo para Tanchi Hilda, para Tanchi Hilda Bel, me porque dia também, antes de avisar-me, está guardo saludo, já sabe, e me está sempre, me cumpre com mi trabalho, me setim, e ora. Não Tanchi Hilda são nossos amigos na Holanda também, Ivo, Petra, assim porque eu mencionava o nome, particularmente nós em Andiantriol, no coração de Bonaire da Bati. Anterior, nós seguimos nosso programa. Nós temos programa especial, tocante de voto com uma fama mesmo, assim na Bonaire aqui. Por que resgatar isso, lá que nós dizemos assim, foi a suposição que da Pará, da voto Etienne, do senhor defunto Ismael Soliano. Prometo que nós vai lá que minha mãe não sei de Mauricio para começar. Não sei de você tem nós lançar nós também verdade vai conversar tocando de voto Akirato. Anto nosso programa lota na holandês, me supone, porque nós temos pessoas que vêm cá com bom papiamento para nós vai ter beijo aqui. Nós temos invitado ainda nós temos chama bom dia na senhor Frank. Wij gaan ons programma deels in uw taal, in Nederlands, of beheerst u het papiamento? Helaas. Nee. Nee, helaas niet. Ik heb wel een paar woorden kunnen opvangen. Ja. Tijdens uw betoog, botoog, en dan zei Ismaël. We spreken allemaal goede woorden, goede dingen over jou. Oh, fijn. Nou, het is prettig om te horen. Ja. Maar u zei, ik noem u Frank, wat is uw naam? Mijn volle naam is Frank, voornaam, en mijn achternaam is Ratelband. Frank Ratelband. Ja. En dus vanochtend gaan wij een gesprek voeren met u en het gaat over, u zei het al, over de boot Etienne. Ja. Dus laten we maar beginnen over de boot. Ja, iedereen die daar hier in de buurt komt, die langs rijdt, die kan de boot hier zien. De boot ligt naast het huis van Ismael Soliano en het is niet ver hier vandaan, een paar minuutjes lopen van de studio naar het huis. Dus. Ja, schuin hier tegenover ligt hij, inderdaad. Ja. En wat zijn de plannen met betrekking tot deze boot? Je hebt de stichting hier op Bonaire, dat is de stichting Kokari 2. Ja.
En die wil ervoor zorgen dat de monumenten op Bonaire, voor zover ze er nog zijn, Ja? behouden blijven en waar mogelijk ook worden gerestaureerd. Ja. Nou heb je monumenten op het land, gebouwen, en je hebt monumenten op het water. En dat wordt wel eens vergeten. En die Etienne is nou echt een typisch voorbeeld van een schip wat je echt als monument kunt bestempelen. Omdat het is eigenlijk de laatste grote zeilende vissersboot van Bonaire. Hij heeft een hele historie. Als dat schip zou kunnen spreken, zou kunnen praten, dan zou die hier zitten, dus in plaats van mij. Ja. Maar vaak wordt dat niet beseft. En Kokari is gelukkig zo bij de tijd geweest om te beseffen van dit schip moet worden gerestaureerd. Ja. Om dat te doen heb je geld nodig. Ja, dat klopt. Tuurlijk. Veel geld. Want het schip ligt al jaren op het droge. En dat, als er iets is wat slecht is voor een houten schip, Ja? dan is het dat het niet in het water ligt en dat er niet mee wordt gevaren. Maar als wij, meneer Soliano, Ja. die had een keer een poging gedaan om Ja. te knappen, maar het is niet gelukt. Dat heb ik begrepen. Ja, ik heb meneer Soliano niet ontmoet. Ja. Ik had graag van hem gehoord wat zijn plannen waren geweest, Ja. natuurlijk. Hè, want niet zou mooier zijn als Bonaire zelf het schip zou restaureren. Juist. Ja. Dat kan alsnog. Want wat is nou mijn rol? Ja. Ik ben verbonden aan het Zuiderzeemuseum in Nederland. Dat is een museum dat zich bezighoudt met het behoud van de visserijcultuur rond de oude Zuiderzee, wat nu het IJsselmeer, wat nu het IJsselmeer is. En daar horen ook schepen bij. En Kokari heeft aan het museum gevraagd: kunnen jullie ons helpen om eens te kijken of die Etienne kan worden opgeknapt? Oh. Ja. Dus het verzoek hebt u van Kokari hier gekregen. Dus u woont in Nederland. Ik woon in Nederland, ja zeker. Ja. Dus dat was mijn vraag. Hoe bent u in contact gekomen Ja. met de mensen hier op het eiland? Ja, Om zo'n boot die daar al een tijd daar staat, om die te gaan restaureren. Ja, dat komt omdat een van de directeuren van Kokari kent de directeur van het Zuiderzeemuseum. Oh. En heeft gevraagd: kunnen jullie ervoor zorgen dat die Kokari in Nederland, wat Bonaire ook is, Ja. een monumentale status kan krijgen? Ja. En toen kwam ik in de picture, want ik ken een hoop mensen. Ik zit al 50 jaar in het behoud van antieke schepen in Nederland. En ik ken de mensen die ervoor eigenlijk voor kunnen zorgen dat die monumentale of pre-monumentale status is het eigenlijk kan worden toegekend. En dat is gebeurd. Het is nu in Nederland een potentieel varend monument. Ja. Dus dat is de officiële titel voor het schip nu. Oké. Met die status van monument is het makkelijker om bij diverse fondsen in Nederland te kijken of je subsidie kunt krijgen. Ja. En dat is nou het traject waar we nu in zitten. Dus. Oké. Maar het En de is subsidie is nog niet... Nog niet rond, elkaar. nee. nee. Ja, dat komt wel. Dat hopen we, ja. Dat is nog de onzekerheid in het hele verhaal. Want als de subsidiegevers zeggen van nou, we zien hier niks in, Ja. dan is het einde voor Etienne wat dat betreft. Dus het doel van uw bezoek hier op Bonaire op dit moment is het te komen kijken en even een verslag daarvan maken enzovoort. Ja. Staat van... Ja, maar niet alleen van de restauratie. Want je kan dat schip restaureren. En daarna? En daarna? Onderhouden. Ja. Of gaat hij weer varen en zo? Dat is de bedoeling. dat is de bedoeling. Dat hij gaat varen. Maar eerst dat hij wordt opgeknapt, liefst met jeugd uit Bonaire. Oké. Dat je een soort van leerwerkproject kunt Precies, opzetten. Zodat de jeugd van Bonaire kan leren met hout om te gaan. Maar niet alleen met hout. Ja. Maar ook er moeten zeilen gemaakt worden. Er moet touw geslagen worden. Het schip moet ook onderhoud krijgen. Tegen. En dat zijn allemaal ambachten Ja. die anders uitsterven. Ja. En Ja. Dus het schip wordt eigenlijk een soort drager van een culturele erfenis. Het is meer dan een schip alleen. Het is de drager, wat ik zei, van een hele hoop culturele erfenissen.
En dat is de bedoeling om eigenlijk de school ook bij te schakelen? Nou ja, dat hoop ik dat dat lukt. Dat is niet aan mij. Dat zou dan de stichting Kokari moeten gaan doen. Dat zou mooi zijn. Ja, precies. Maar niet alleen de school. Je hebt de mbo-school, maar je hebt hier ook een zeilschool. Ja. Want er moet ook met het schip gezeild worden. En wat ook mooi zou zijn, is als je de traditionele visserij weer met dat schip zou kunnen gaan doen. Nou ja, allemaal dat soort zaken. Het is misschien een utopie. Ja. Maar als je het voor elkaar kunt krijgen, dan heb je iets om Zou wel verschrikkelijk mooi zijn. trots op te zijn. Ja, Tuurlijk. ja. Want de Etienne, dat is een heel beroemde boot in verband met de regatta enzovoorts. Een heleboel hoge prijzen in de regatta gehaald. Ja, dat heb ik begrepen. Ik zelf had het ik denk dat het een keertje had ik het zelf gezien, maar verder, ik woonde op Curaçao, dus ik heb niet zoveel keren kunnen zien wat de prijzen waren bij die boot. Ja, Misschien Ubala, mijn collega, die kan wel meer erover praten en zo. over de regatta. Ja, dat klopt, want het begon allemaal in 1967. En ik werkte voor het bedrijf, Flamingo Beach Club destijds. Ja. Ik werkte samen met Don Stewart en Ivo Domakase. Dat waren de 2 personen die met de regatta begon. Ja. Dus ik werkte, Don Stewart was de manager van het bedrijf. De eigenaar was John Boger, een Noord-Amerikaan. Okay. Dus ik heb zo'n ruim 2 jaar voor hun gewerkt. Dus ik heb de regatta zien geboren. Ik was daar bij de geboorte van de regatta. Ja. En de boot die kende ik destijds, had een andere naam. Sislin, van Don Stewart. Dus het is wel een lang verhaal en een lang traject die de boot heeft meegemaakt. Ja. Nu ligt het daar, Ja. wat gaat er mee gebeuren? Nou, Dus precies. ik kende Ismaël ook goed, want we zaten samen in een skietclub. De enige skietclub hier op het eiland, Tirabon. Wij waren lid van die club. En af en toe, als ik er langs reed en ik zag hem naast de boot zitten, ging ik even naar hem om een praatje met hem te voeren en te zeggen, kijken wat er gaat gebeuren met de boot. Ja. Ja, hij had zoveel plannen, hij had spijkers nodig, hij had een nieuwe planken nodig, maar ja, hij was al op leeftijd en op een gegeven moment, je kan het niet meer doen. Ja, Nee, het is een droom gebleven Ja, voor het hem. is een droom gebleven. Ja, begrijp ik. Dus, maar bent u zelf ook botenmaker of Nee, niet. familie van de botenmakers? Niet botenmaker, ook geen familieboot Nee? van een botenmaker. Hoewel mijn achternaam, Ratelband. Ratel. Ja, het is een beetje een rare naam. Maar u lacht me toe, hè? Ja. Je zei dat zo grappig, hè? Want je hebt, dat is ouderwets ook hoor. Op de voorkant van de boot heb je een soort houten balk waarmee je het anker kan ophalen. Ja, Er zit een ketting omheen. Dat Nou, is een ratel. de spaak zet je erin. En daar zit om te zorgen dat die niet terugdraait, zit er een band in. En daar gaat een pal op. En Oh, de ja, pal die sorry, raadt pal. tik, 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 tik. Ja, Nou, ja. dat is, ik denk dat ik daarnaar vernoemd ben. Hoop ik. Ja. Maar- zo is het. Maar uw vraag was, ben ik een botenbouwer? Nee, ben ik niet. Heb ik een boot? Ja. Ik heb samen met mijn vrouw, we hebben een antiek vissersschip, maar niet van hout. Niet van hout. We hebben een ijzeren geklonken schouw, heet zo'n schip, uit 1935. Ja. Waarmee ook gevist is in Nederland, op het IJsselmeer en op de Hoe groot is Waddenzee. Ja. Hoe groot is die? Hoe lang? 10,5 meter. Dus het is best een behoorlijk schip. Ja. Ja. En daar liggen we mee in het Zuiderzeemuseum, waar ik over vertelde al. Dat Zuiderzeemuseum, dat is... Ja, het is echt fantastisch. Iedereen die naar Nederland komt, zou eigenlijk... Ja. Als je wat wil leren over hoe Nederland er vroeger uitzag... rond de voormalige Zuiderzee... zou eigenlijk naar dat museum moeten gaan. Want wat er gebeurd is... ook daar is de moderne tijd heeft toegeslagen... en werden oude huizen zouden gesloopt worden... in al die oude vissersplaatjes rond de Zuiderzee. En het museum heeft toegezegd... we gaan die huisjes naar ons toe halen... soms steen voor steen afgebroken en weer opgebouwd in het museum. En daar is een soort dorpje ontstaan. Een Zuiderzeedorpje.
van al die huisjes die uit plaatsen als Tavoren komen... of uit Harderwijk of noem maar op. Ja. En daar is ook een klein haventje bij, het Markerhaventje. Mhm. En daar ligt dus ons scheepje ook, Ja. in dat haventje. En het is een zeilmotorboot? Of? Het is een zeilschip Het is een ook. zeilschip. Ja, ja, met een motor erbij. Ja. Er zit wel een inboordmotor zit erin. Er zat vroeger een 10 pk motortje in. Dat is er in de... Dat is niet zoveel, nee. En dat is er later uitgehaald. En er zit nu een redelijk moderne... ja, ik schaam me er een beetje voor. Maar 45 pk Hey. dieselmotor zit erin. Ja. Maar dat onderhoud daarvan, wordt het dan gesubsidieerd misschien door die museum? Helaas. Helaas. Nee, Zo'n nee. ijzeren boot, Ja. die Ja. neemt wel zijn geld voor onderhoud. Ja, maar als je het vergelijkt met het onderhoud van een houten Ja, dat is- boot... dat dan is- is het, dat is stelt het behoorlijk helemaal niets verschil. voor. Want houten schepen die zijn echt ontzettend duur in Ja, onderhoud. ja, We precies. hebben een vereniging. Nee, ja, vereniging is het. Nee, sorry, stichting. Stichting Botterbehoud is dat. Botters zijn de voorlopers van het soort schip wat ik heb. En dat zijn houten, prachtige houten, ronde schepen. Google het maar eens. Het Ja, die zijn het- mooi. Ja, dat zijn prachtschepen. Maar die zijn van hout. En je kunt als particulier kun je eigenlijk niet meer zo'n schip onderhouden, financieel. Want dat is zo duur. Dus dat zijn allemaal stichtingen geworden. En die zijn verzameld in laten we zeggen, de Koepelstichting Botterbehoud. Ja. Maar dan, over die Etienne zelf. U bent daar geweest. Ik ben er U geweest. bent ter plekke geweest en u hebt de boot gezien. Ja. En wat denkt u ervan? Ja. Je zag de ramp en de boeg en Ja. al die latten en Nou, ik heb er op 2 manieren naar gekeken. Ik heb gekeken naar de vorm van het schip. Ja. En toen ik de vorm voor het eerst zag, toen viel mij de mond open. Ja? Zo een mooi schip. Ja, Ja. maar het materiaal dan. Het materiaal. Het materiaal, Ja. dus het hout en de romp enzovoort, Ja. zijn ze toch wel te doen? Dus Ja, ik ben zelf geen scheepsbouwmeester. Maar ik weet iemand die ook is wezen kijken. Ook, die wel scheepsbouwmeester is. En die heeft gezegd, het schip is in slechte staat. Zo. Maar het is te restaureren. oké, dat is belangrijk. En dat is belangrijk. Daarvoor is wel een hele hoop liefde, aandacht en geld nodig. Maar het is te doen. Alleen je kan er niet meer te lang mee wachten. Niet te lang, Nee, want het gaat snel achteruit. het gaat snel achteruit. En waardoor gaat het snel achteruit? Door de zon. Oh, Juist. het staat... Het droogt uit, hè? Het droogt uit. Vandaag, toen we hier naartoe reden, was er even een behoorlijke regenbui. En toen dacht ik, dat is een geschenk, letterlijk een geschenk uit de hemel voor Etienne. Ja, ja, ja. Want die heeft dat echt nodig. Dat die vochtig blijft. En hoe langer die in de zon staat, in de schaduw, zou beter zijn. Maar dat stond vroeger een boom, heb ik begrepen, maar die is weg. Die is weg. Dat is jammer. Want- Maar die zit meer dan 15 jaar daar op het land, Ja. denk ik. Ja, Want ik ben al 14 jaar terug op Bonaire. Die was al... toen stond hij daar al. Toen stond hij al. Ja. Ja, dus ja, het is nu of nooit. Juist, precies. Ja. Het moet heel snel gebeuren. Het moet snel gebeuren. En dat heb ik ook aan de mensen in Nederland meegegeven die bezig zijn met het proberen te krijgen van subsidie. Juist. Probeer daar zo snel mogelijk een antwoord op te krijgen of dat lukt. Ja. Want je kan niet heel veel langer mee wachten met Etienne, want anders is het het klaar. weg? Ja, Is het is het klaar? weg. Dan kun je hem ergens neerzetten met een bordje erbij van nou, dit was de Etienne en dit was een prachtig belangrijk schip voor Bonaire, maar het is wat het is. Ja, Nou, dat is de situatie. ja. Maar de feeling is dat het toch wel te doen is. Ja, het is zeker te doen. Wat er moet gebeuren is dat die... als je zou hem eigenlijk moeten verplaatsen naar een plek waar er goed aan gewerkt kan worden. Waar die nu ligt, is dat moeilijk, denk Juist, ik. Om dat te doen moet je hem stabiliseren. Moet je zorgen dat hij een beetje ingepakt is. Dan kun je hem verplaatsen naar een plek waar er aan gewerkt kan worden. En dan hopen we inderdaad dat die plek gevonden kan worden. En dat er vanuit Bonaire genoeg belangstelling is en genoeg input
om daar weer wat mee te gaan doen met dat schip. Want het is Bonaireaans erfgoed. Ja. Heel belangrijk. Maar ik heb wel een keer gehoord dat er een aantal mensen waren die Ismaël de helpende hand gaf om iets eraan te doen. Ja. Maar hoe ver ze zijn gekomen, weet ik ook niet. Ik weet het ook niet. Nee, dat weet ik niet. Mm. Nee. Ik kan alleen kijken hoe die er nu bij ligt. En in de toekomst kijken wat ermee kan gebeuren. Mm. Maar dat is het. Meer kan ik ook niet op dit moment. En hoe lang gaat u blijven hier op het eiland? Helaas moeten wij zondag alweer terug. Ja. Ja, we zijn afgelopen zondag aangekomen. Ja. En ja, Morgen terug. morgen terug. Dus Ik vind het helemaal niet leuk om terug te gaan. ja, misschien gaat u een lap grond kopen en een huis bouwen. Ja. Een boot erbij. Wie weet. Ja, bootje. Je weet maar nooit. I wish. Maar eenmaal in Nederland dan zul je toch contact blijven houden met Ja. Kari, met Arti en Ja, de personen hier die... Zeker. Ja, dat gaan we zeker doen. Ja. Nou, maar wanneer zullen we iets daarvan kunnen horen? Hopelijk nog dit jaar. Dit jaar? Ja, Nou, dat hopen we, want zoals gezegd, er is haast bij de restauratie. Het moet wel snel gebeuren nu. Dus dat... maar ja, met die subsidiegevers is het natuurlijk... Dat moet zorgvuldig gebeuren. Er moet een soort businessplan worden gemaakt... voor wat doe je met dat schip nadat het gerestaureerd is. Dat is de vraag toch, hè? Ja, dat is de vraag. Want daarop wordt beoordeeld of het de moeite waard is om... Zoveel geld insteken om het te restaureren en Ja. daarna... Als er dan weer niks mee gebeurt, dan is het weggegooid geld. Ja. En de contact met de familie, is er contact met de familie van Ismaël zelf? Nee, dat is mij niet gelukt. Nee, helaas. Nee. En daarvoor ben ik ook te kort op het eiland. Ik heb voornamelijk contact gehad met Arti. Ja. En met Boy. Antoine. En verder wees we rondkijken naar wat de mogelijke plekken zouden zijn waar de Etienne naartoe zou kunnen gaan. Maar de familie van Ismaël heb ik niet kunnen ontmoeten nog. Nee. Misschien kan dat nog vandaag, als hij dit hoort. Ja. Maar ze zijn wel op de hoogte gesteld, misschien door Boy? Of door Kokari, neem ik aan. Ja. Ik ben natuurlijk niet degene die dat hele traject gaat doen. Dat is echt Kokari. Kokari is de drager en de stichting die dat gaat realiseren. En wie zit in de Kokari? Arti? Nee, ik heb de namen gehoord van Ron de Goei en Jan de Vries. Oh, Jan de Vries. Dat zijn de 2 directeuren van Kokari. En die hebben ook... Ik ben ook op het eiland geweest naar een... Carpata heette dat, als ik me niet vergis. Dat is ook een project wat Kokari wil aanpakken. Dus ze zijn heel erg bezig om het Bonaireaanse erfgoed... kijken of dat behouden kan blijven. Ja. Het is het gebouw daar langs de kust, naar Rincon. Ja. Dat is ook in een slechte staat, Zeer meen ik. slechte staat, ja. Dus dat zijn 2 grote projecten. Ja. De ene misschien wat groter dan de andere. Maar het zijn, als de mensen naar Beku luisteren, kunnen ze misschien bellen en ons vertellen wat zij van hun kant kunnen doen of wat ze mee bezig zijn aan het doen. Heel graag. Dan kunnen de luisteraars en de kijkers ook horen en luisteren wat er gaat gebeuren, wat hun plannen zijn. Want tot nu toe, wij willen allemaal dat de Etienne gerestaureerd wordt. Ja. Maar... het gaat eigenlijk om de ziel van het eiland die behouden moet blijven. Dit soort, het zijn maar kleine dingen, maar wel belangrijk. Ja. En nadat u de Etienne gerestaureerd hebt, wat gaat er dan gebeuren?
u hebt het eiland zo'n beetje verkend. Ja. Dus Nou, ik hoop dat ik gaat u terugkomen? Of wat? Ik hoop dat ik word uitgenodigd voor de tewaterlating van de Etienne. Ja. Dus als ik u hoor praten over Etienne, dan voel ik dat het toch wel een project die te doen is. Ja, het is een project wat de Etienne is te restaureren. Maar we moeten er niet te lang meer mee wachten, want dan kan het niet meer. Dan kan je een nieuwe Etienne bouwen, Ja. maar dan is het de Etienne niet meer. Nou, Nee. Nee. De naam die kan je aan een andere boot geven, maar Ja, de echte Etienne die is er niet meer. klopt. Wat over een beetje een zijweggetje. Ik had het er net over die oude botters in Nederland. Er zitten erbij, die zijn in 1880 of 1870 zelfs gebouwd. En die zijn in de loop der jaren is er een plank vernieuwd en een spand vernieuwd en een dekbalk vernieuwd. En over het algemeen is 95% van die schepen is eigenlijk niet meer de oude botter. Maar al die planken weg. ja, al die plank, maar er moet er één plank in blijven zitten die origineel is. Want anders is het geen monument meer. Dan is het een replica geworden. Dat is ook hoe zeg je dat? Dat is ook de bedoeling om dat te doen, per se. Dat gebeurt ook. Ja. En als ze dat niet meer kan, dan houdt het op, hè? Dan houdt het op. Ja. Hoezo? Nou, ik weet niet dat ze dan toch wel... Ze zullen wel doen alsof het er nog is. Want, ja, hout is hout, hè? Dus Hout is hout. op een gegeven moment, zelfde mens die gaat weg. Ja, precies. Ja. Maar ik hoop dat het toch wel iets zal worden voor Etienne hier. Want het is een heel erg beroemde boot. Ja, is dat zo? Mag ik u ook een vraag stellen? Want hoeveel mensen zouden er nou op Bonaire zijn die als ze langs de Etienne rijden hier, dat ze denken van, oh ja, dat Bijna is... in het hele eiland, Ja? denk ik. Ja, kun je nagaan. Ja, mensen die ouder zijn dan 60 jaar, Ja, die weten ervan. ja. Maar en de jeugd, hoe is het daarmee? De jeugd kan ik nou zo niet zeggen, want ja, ik weet niet. Misschien werden ze wel verteld hoe dat ging allemaal. Want Ja. een heleboel mensen die praten erover. Als Ja. je over regatta hebt, dan heb je ook over Etienne. Dus Fantastisch. zoals mijn collega Boeis daarnet zei. Want ik kan niet zoveel vertellen van Etienne, want ik woonde hier niet toen de tijd. Maar de Bonaireanen hier, die hier gewoond hebben of nog steeds wonen, die kunnen veel van Etienne praten. Ja. Ik hoop dat de luisteraars daar enige mensen die kunnen bellen en daarover praten. Ja, dat zou fantastisch zijn. Ja. En wat ik zo fijn zou vinden is dat u zegt de oudere mensen die bijna iedereen weet van de Etienne en hoe belangrijk dat schip is. Maar laat die oude mensen dan ook vooral aan hun kinderen vertellen. Ja, Hè, dat doen ze wel veel hier. Ja, fantastisch. Want Ja. daarvan heb ik dan ook meegemaakt dat ik mijn ouders, die vertellen ook een heleboel dingen van vroeger. Ja, Daarom zit ik een beetje hier bij mijn collega. ja, Samen doen we dit. Maar ik zou wel, dat is voor mij ook een hele goede plan, wat hij dat zei. fijn om te horen. Dat Ja. de bedoeling is om te restaureren. Ja, En ik hoop dat het toch wel gaat gebeuren, want Ismaël zelf, die had het wel de poging gedaan. Ik heb, toen hij nog leefde, reed ik langs en dan zit ik iedere ochtend zit hij daar in die boot. ja, Hij had hem een heleboel dingen afgehaald, zelf probeerde te doen enzovoorts, maar ja. de leeftijd die heeft die in de weg gestaan. Kon gewoon niet meer. Nee. Maar hij was vergroeid met die boot. Ja. Ja, ja, mooi. Ik heb een foto gezien van hem. Dat wel, dat hij inderdaad naast de boot zit met de kapiteinspet op. Ja, ja. Beetje onderuit gezakt. Ja. Ja. Ik noemde hem captain. Ja. Ja, Als hij voorbij reed, dan zei hij, hey, captain. ja. En de zwaaide die natuurlijk. Ja. Hij was altijd een energieke man, hoor. Ja? Ja. Wanneer is hij overleden? Dat kan ik nog niet Een jaar of 2 geleden, Zo kort. Ja. opdringen. misschien. Nou Ja. Maar dat We kan- hadden hier bij ons in het programma, een keer of 2 weinig. Ja.
En we hebben het daarover gehad, over de Misschien... regatta. Oh ja. Ja. Want hij was erbij. Ja. Dus hij kende het verhaal over regatta en over de andere boten die erbij betrokken waren. Ja. Ik heb begrepen dat de regatta, ja, die bestaat nog steeds. Nog steeds, ja. Maar dat boten als de Etienne, dat die er eigenlijk niet meer... Die zijn er gewoon niet meer, hè? Nee. En ze hebben wel andere boten, maar dat zijn een andere soort... Die worden op een andere manier gebouwd. Dus het zijn andere boten. Want vroeger, boten als deze gingen men het bos in om hout te hakken. Om die zeg maar de ribben van zo'n boot te maken. Ja. Dat kwam uit de bossen van hier op het eiland. Ja. Dus het waren mensen die de kennis hadden om wat voor soort hout ze nodig hadden. Precies. Van welke boom zo'n hout kunnen halen om de ribben van zo'n boot te kunnen maken. Ja, en de vorm van een tak. Ja, dat is vakmanschap. Ja, en dat deden ze dan gewoon handmatig, hè? Ja. Dus met een bijl of met een hak. oude zaag enzovoort. Dat doen ze daar. Ja, en het is onvoorstelbaar tegenwoordig dat mensen dat konden. Maar Bonaire was er wel beroemd om. Bekend, ja. Dat weet ik, dat heb ik gehoord. Ja. En niet zo'n klein bootje alleen, maar ze worden schepen gebouwd. Ja. Ik heb foto's gezien van grote houten vrachtschepen, maar die zo van de helling afgleden. Ja. We hebben een hele eenvoudige systeem, hè? Ja. Ja, dat is het. Ik weet niet of Boy misschien iets erover is geschreven. Het zou wel zo zijn over de botenmakers van Bonaire. Ik heb eergisteren was ik op bezoek bij hem om kennis te maken. Ja. En ik hoop dat hij luistert. Dankjewel, Boy, voor alle informatie die je gegeven hebt. Ja. Dat is heel interessant. Hij heeft heel veel gesprekken opgenomen met mensen die daarmee te maken hebben. Met vissers, met bootbouwers. En ook heel veel foto's heeft hij. Dus ik zei tegen hem, dan moet je een boek gaan schrijven daarover. Want dat is er nog niet. En toen zag ik zijn ogen een beetje oplichten. En van, dat moet ik eigenlijk nog wel doen. Ja. Maar er zijn zoveel dingen te doen, dus dan moet je een heleboel informatie verzamelen en zo. Ja, precies. Dus ik zie toch wel een blaadje geschreven bij u daar. Ja. Dat zijn bepaalde punten die u dan ook op de hoogte gesteld moet worden. Om bepaalde dingen in de rij te zetten om dat te kunnen... Ja, het is veel werk. Veel werk. Ja. En als het zover is, dan moet het ook weer verplaatst worden. En dat moet gebeuren met een het schip. Speciale oppikken van die ja, en het moet en transporteren. Het moet zodanig gedaan worden dat het verband in het schip blijft. Want als je dat niet goed doet, dan heb je kans dat hij uit elkaar valt tijdens het transport. En dan is het ook... Of deformeren of zo. Ja. Dus het moet echt... Het moet iets speciaals uit Nederland komen om dat te doen. Of zit er wel iets op Bonaire? Volgens mij kan alles is op Bonaire te vinden, volgens mij, wat nodig is. Denk ik. Ja. Denk ik wel. En, maar het moet wel voorzichtig gedaan worden. Ja. U zei zo net dat Boy bij bepaalde mensen, of bijna bij iedereen op het eiland, een keer langskwam om een gesprek met hun te voeren, om een verhaal op te nemen. Maar mijn collega John die doet het ook. Oh, wat leuk. Ja, John weet heel veel, want hij gaat vaak op pad om mensen te interviewen, een gesprek te voeren en zoveel mogelijk hun verhaal te luisteren en te registreren. Ja. Belangrijk. En John? Ja, maar bijvoorbeeld dit programma, die wordt ook opgenomen en die kun je later ook verder zien. Terugzien en luisteren? Ja, de Beku. Dus dat zijn allemaal, die worden dan niet zomaar genomen, maar die worden toch wel bewaard, zou je kunnen zeggen.
je hebt, met die dure woorden, je hebt materieel erfgoed, wat je vast kan pakken. Juist. En natuurlijk immaterieel erfgoed. En dat is minstens zo belangrijk. Want dat deed Boy ook vroeger met mensen. Toen deed hij dat niet alleen met de opnames. Dus die gaat... Cassettebandje. Ja, Oh ja, precies. Heel eenvoudige manier. Ja. Bijvoorbeeld mijn vader heeft hij daar meer dan 8 keer bij geweest. Ja. Gewoon, iets vertellen, hè. Gewoon maar vertellen. Ga maar praten. Wat heb je meegemaakt? Ja. En op een gegeven moment, op zo'n manier, krijg je een heleboel informatie die je niet kunt verwachten. Want de mensen die praten makkelijker dan ze dan zeggen van als je daar voor een camera moet gaan zitten. Bijvoorbeeld mijn vader zou heel stil zitten voor een videocamera. Ja. Dat het een foto gemaakt moet worden. Ja. Met de tijd is het toch wel losser geworden. Ja. Dus mensen die gaat makkelijker nu praten voor een camera enzovoort. Dat is zo, hè? Ja. En dat is belangrijk, want dan zie je de mensen praten en dan, het is heel belangrijk voor bepaalde families en zo, maar nog steeds krijg je daar een weerstand. Dat mensen die niet zo makkelijk iets vertellen voor de camera. Nee, er zit ook een zekere spanning. Ik zit hier ook met... ik wil goed mijn best doen. Ik wil een goed verhaal vertellen. Dus ik ben ook een beetje gespannen daarover. Dat is logisch. Ja, dat is logisch. En vooral bij oudere mensen, hè? Dus mensen die boven dank u wel. Die kennen eigenlijk het leven, hè? Ja. Het leven. Dus ze gaan voorzichtig met jou. Ja. Maar ik ben blij te horen dat Etienne of de plannen zijn om Etienne weer op te knappen. Ja. En de families die zou wel ook blij zijn, want dat is een grote erfgoed. Zeker. Ja. Ik hoop ook dat het lukt. Het is met name aan Kokari om... als het goed komt met subsidies, om het hele project op te pakken en te kijken hoe het op Bonaire kan worden uitgevoerd en liefst met Bonaire. Ja. Dat is het belangrijkste, denk ik, voor het hele project. Ja. Maar ik zit te denken, voor zo'n project zoals Etienne, vergeleken met andere projecten die groter zijn dan Etienne. Karpaten? Bijvoorbeeld zo'n Etienne, zo'n klein bootje, die zou wel makkelijker positieve antwoorden krijgen. Dus. Kleiner wil niet meteen zeggen goedkoper. Ja. Maar hoe moet je dat vertellen dan? Hoe moet je dat uitleggen? Aan de mensen die subsidie moeten geven, Ja. de instellingen die subsidie moeten geven. Ja. Nou ja, waarmee ik begon te zeggen van je hebt monumenten op het land en je hebt monumenten op zee. Ja. En de zee is voor Bonaire minstens zo belangrijk als het land. Ja. Want Bonaire is groot en bekend en beroemd geworden door zijn zeemanschap, door zijn schepen, door zijn vissers. En nu nog door de jongere mensen die van watersport houden. Dat ook. De windsurfers. Zeker. Precies, de windsurfers. Ja, de zeilschool. Ik noemde daarnet ook de zeilschool. Ja. Als er nou een manier is om de jeugd te interesseren voor zo'n schip als Etienne, dan zou je zeggen dat is de zeilschool. Want daar worden kinderen opgevoed met de wind. Ja. Met zeilen. Het beginnen met kleine bootjes, met piraatjes en met een laser. En van groter en groter en groter. En als er maar 10 van die kinderen zijn die zeggen ik wil ook eens met zo'n schip als de Etienne varen, dan is die missie geslaagd, denk ik. Ja. Dat is wat... Maar op Curaçao hadden ze dan een zeevaartschool toen de tijd gaat. Ja. En daar gingen de mensen uit de Antillen, de jeugd, toen in plaats van naar LTS te gaan, gingen ze dan naar een zeevaartschool. Maar die staat ook helemaal stil. Oh, ja. En er is niet zoveel interesse meer in zeilen voor de mensen uit Bonaire. Bonaire was een eiland die
zeelieden hadden. Ja. Iedereen die... Je hoeft niet naar de zeevaartschool. Want Nee. het werd waarschijnlijk doorverteld door je vader of door je... Precies. Ja. Bijna alle onze ouders toen van de tijd, die praten alleen maar over zee. Ja, En de zeevaartmensen. Dus ja. en dat is helemaal afgelopen, denk ik. Zou je kunnen zeggen. Ja, dat is doodzonde. Maar er is geen verbinding, bijna geen verbinding meer via de schip tussen die eilanden meer. Nee. Zoals vroeger met die zeilschepen en weet ik veel. Ja, ik denk met schepen als de alleen Etienne. moderne schepen die doen dat op dit moment met een paar mensen. En zelfs, volgens mij, zelfs mensen die uit andere landen. En niet van onszelf. Ja, nou, het zou toch mooi zijn Dat als is dat jammer. een klein beetje kon worden opgepakt. Ja. Want dat kan je met de Etienne ook doen. Je kan er ook uiteindelijk een toeristische attractie van maken. Ja. Ja. Hè, weliswaar met respect voor het schip. Hè, dus geen relingen erop en veel rare vlaggen en weet ik wat. Het schip is de baas en je mag meevaren. En om te leren, om te kijken hoe dat ging met zo'n schip. Want het is een heel apart tuig wat erop zit ook. Ja. Echt Caribisch tuig. Ja. Mensen uit Nederland die hebben dat nog nooit gezien. Of mensen uit Amerika of waar dan ook. En er zijn genoeg mensen die geïnteresseerd zijn om eens te kijken hoe zo'n oud schip, hoe dat dat werkt, hoe je daarmee moet zeilen. Want die mensen die vroeger deden de visserij, in de visserij, gingen ze gewoon met een zeilboot vissen. Ja. En dan moet je een heleboel dingen doen tegelijkertijd. Als je dan een vis aan de lijn hebt, dan moet je een heleboel dingen zelf doen. En er zijn mensen die alleen gingen. Oh ja. Ja, dan moet je mee rekening houden met de snelheid van de boot Ja. en de wind. En Ja. dan moet je zeilen bij pakken. En ook met die vis proberen te pakken. Dus, Want even nog voor de goede orde. ja. In de Etienne zit geen motor. Nee. Dat bedoel ik. Ja. En dan moet je ook rekening mee houden met de ballast en weet ik veel. Oh ja, dat is ook een mooi verhaal. Ja. Dat heb ik ook gehoord over de Etienne. Dat de traditionele manier van ballast Ja. was met zakken, met stukken lood en zo. Ja. Die afhankelijk van de koers en de Juist. wind En de wind moest je die verplaatsen. Die moet je verplaatsen. En die kapitein Don heette die. Ja, Ja. Die dacht van nou, daar begin ik niet aan. Dat is moeilijk. En die heeft hem volgestort met beton. Beton, ja. Maar Dat lijkt- was niet zo goed voor het schip. Het was wel heel praktisch natuurlijk. Maar voor het hout van het schip was dat niet zo goed. En dat heeft Ismaël eruit gehaald. Ja. Ja. Dat was sowieso heel goed dat hij dat gedaan heeft. Want als het beton er nu nog ingezeten had... Ja, dat was helemaal was Dat is niet te begrijpen. Nee. Nou, we hebben alleen maar over Etienne gehad, maar er waren 2 boten. Dus Don Stewart en Ivo Domacacé. Wat is er met die andere boot gebeurd? De boot van Ivo Domacacé en Rudy Domacacé, zoon van Ivo, die zal wel kunnen vertellen als hij ons belt om te vertellen wat hij met de boot van hun papa heeft gedaan. Ja. Dan kunnen we ook over die andere boot praten, want we hebben nu over de boot van Ismaël. Ja. Dus die vroeger van Don Stewart was. Maar hoe zit het nou met de boot van Ivo Domacacé? Is het nog steeds Geen idee. zeevaardig? Of? Ik weet ook niet welke boot dat is. Ik ben alleen geïnformeerd over de Etienne. Oh. Dus dat is eigenlijk het enige waar ik wat over kan... Maar als Rudy naar de Bikko luistert, dan kan hij bellen en vertellen. ja, wat het natuurlijk. is. Ja. En welke boot? Hoe heet die boot? Nu kan ik het moeilijk Nee. vertellen, want ik herinner ook niet meer Nee. wat het was. Of het Velia was, of ik weet niet. Nee, dat weet ik niet. Maar ik ben hier nog een dag, dus misschien kan ik er nog achter komen. Nou, maar is dit uw eerste keer op het eiland? Jawel. Ja, En, zeker. wat voor indruk heb je gekregen? Wat voor een eiland is dit? Wat voor eiland is dit? Het is een eiland met verschrikkelijk aardige mensen. Daar begin ik mee. Ja, want als je eenmaal in het buitenland woont, je leest en je ziet en je hoort over, ja, Bonaire. Ja. Maar als je in het vliegtuig stapt, wat voor indruk heb je gekregen van dit eiland? Ja,
een beetje rondgereden en hebt u, wat heb je gezien? Ja, de natuur is prachtig. Ja? Dus de dieren. Ja. Mijn vrouw en ik hebben meteen een snorkel gekocht. En we gaan elke dag snorkelen. Ja. Ja. En dat is voor iemand uit Nederland alsof je een natte hemel in zwemt. Dat is waanzinnig mooi. Ja. Wat ik al zei, wat op mij het meeste indruk maakt, is de vriendelijkheid van de mensen die ik ben tegengekomen. En ik weet dat je daarmee generaliseert, want er zullen ongetwijfeld ook mensen zijn die niet aardig zijn. Ja, natuurlijk. Dat is altijd zo. Ja. Maar de mensen die ik ben tegengekomen zijn vriendelijk, hulpvaardig, geïnteresseerd. Dus dat. Het enige vergelijkingsmateriaal wat ik heb is een ander eiland, Sint Maarten. Daar ben ik vorig jaar geweest. En dat vond ik helemaal niks. Ja. Ja. Ik weet niet waarom, maar de sfeer is anders. Ja, dat is anders. En dus ik was een beetje bang dat Bonaire misschien die richting in zou gaan. Maar dat is helemaal niet zo. Het is, het is een heel positieve ervaring. Ja. Dus ik weet vrij zeker dat ik hoop dat ik nog een keer terug kan komen. Ja. Want ik ken een Bonaireaan, die woonde in Nederland, trouwde met een, ik weet niet of ze vrouw Nederlandse of iemand anders, maar misschien heeft die Bonaireaan zoveel over Bonaire gehad met vrouw en Bonaire is dit, Bonaire is mooi, Bonaire is goed en ze hebben hier een tijdje gewoond. Ja. Maar op een gegeven moment was de vrouw echt vol van Bonaire. Hij zei, ja, maar is dit de Bonaire die je altijd over sprak? Deze plaats is niks, het wordt ook niks. Dan zei de vrouw... Zo zwaar. Ja, zei die Bonaireaan later tegen mij, ja, mijn vrouw was kapot. Ja. En ze gingen terug naar Nederland. Ja. Ze had te hoge verwachtingen waarschijnlijk. Ja. Door de verhalen van die man. Ja. Maar ja, het is maar net wat je verwacht en waar je tevreden mee bent. En ik heb het geluk dat mijn vrouw en ik daar hetzelfde over denken. Namelijk dat het hoeft voor ons niet lawaaiig en toeristisch en met heel veel drank. En daar zijn wij helemaal niet van. Dus wat dat betreft zouden wij hier op Bonaire waarschijnlijk heel goed kunnen aarden. Maar mijn schoonmoeder leeft nog. Die is 91. Dat is weer een kleefbandje die daar aangaat. Ja. En kinderen? Nee, kinderen niet. Nee. Maar schoonmoeder is te waardevol om achter te laten. Ze is 91 en dat kun je... Ze is hier overigens geweest, mijn schoonmoeder. Ze heeft ooit iets in de politiek gedaan in Nederland. En toen met een soort kennismakingsbezoek is ze hier ook geweest. En zij zei ook al tegen mij... Bonaire is een fantastisch eiland. Dat ga jij leuk vinden. Ja. En ze zal dit niet horen waarschijnlijk, maar het is... en woont ze ook thuis? Ja, in Amsterdam, thuis. Ja, zelfstandig nog steeds. Heel slim. Ze is beter met computers dan ik. Als er wat is, moet ik haar vragen. Maar dat houdt er ook een keer op natuurlijk. Ja, en dan moeten we er wel zijn om voor haar te zorgen. Ja. Maar ik heb verschillende keren vragen gesteld aan mensen die uit Nederland zijn komen wonen hier. Ja. En oud en jong, dus ik praat altijd van... Ik vraag ze altijd, hoe lukt dat bij jou om hier uit zo'n druk land... Ja. Hier op zo'n klein eilandje te komen waar alles zo eenvoudig is enzovoort. Ja. En dat konden ze mij niet vertellen. Ineens krijgen ze dat gewoon een behoefte aan. Ja. En dan komen ze hier. Er zijn mensen hier gewoon wat we hier Mondi noemen. Dat is geen grote bos wat jullie kennen. Nee, de jungle. De Mondi. Dat woord heb ik geleerd. Ja. De buitenwijk en zo. Wat ze in Nederland misschien platteland noemen enzovoort. Ja. Sommige mensen die komen hier gewoon een huisje bouwen daar en daar alleen gaan wonen. Ja. Dus ze willen gewoon uit het hele drukte weg. Ja.
Maar dat moet al in je zitten. Ja, juist Dat, precies. dat is- kan niet anders. Ja. Dat kan niet anders. Want als je dat niet hebt... en je bent gewend, nou net wat u zegt... aan de drukte van Nederland... en de red race die je daar hebt natuurlijk. Als je dan dat gaat doen, dan word je gek. Ja. Als dat niet in je zit. Dus het moet in je zitten om dat fijn te vinden. Dat kan Ja. niet anders. Ik heb zelf ook 3 jaar in Nederland gewoond. Waar? En Zoetermeer zat ik. Oké. Ik studeerde in Den Haag. Ja. Dus die 3 jaar was toch heftig, zeg maar. Want Ja. ik moest elke dag van Zoetermeer naar Den Haag Met en daar studeren. En, Ja. dus En ging u je dan met- kwam van Bonaire. Je gaat in januari naar Nederland. Dus dan kwam je direct in verschil in de winter. Want dan zeg je, nou, dat wist ik niet. En 's ochtends als je naar het college moet gaan... dan is het grijs en grauw daarbuiten. En het is al 9 uur of Ja. zelfs 11 uur. Ja. En het blijft donker en het blijft grijs donker. en het regent en het is koud. Ja. En vreselijk. en, en als je hier komt en de zon schijnt en je ziet de kleuren van de lucht en het water. Ja. Iedere dag goed weer. Ja, Iedereen is zelfs zomer. als het regent. Ja, het zelfs als zomer? het is goed weer. Daar kikker je wel van op, hoor. Ja. Dat is, en ik kan me voorstellen dat mensen dan die dat in zich hebben... die goed overweg kunnen met dat Ja. langzame ritme van Bonaire... Mhm. dat die hier in een paradijs wonen, want dat is het. Precies. Ja. Ik was ook iemand ik heb het altijd ruimte nodig, want ik was zo movibel, kunnen we zeggen, Ja. dat ik ruimte nodig heb. Dus als ik tussen muren en smalle steegjes, zoals ik Curaçao bijvoorbeeld, moet wonen. En, Niet, hè? Dat was toen ik nog jong was, kon ik dat wel, maar op een gegeven moment raak het op. Dus Ja. dan moet ik wel ruimte hebben om te bewegen. Ja. Dat is mijn systeem van leven. Dus Ja. Dat geldt voor mij ook. Ik kan, waar ik ook niet tegen kan, is bergen. ja, oh hé? Nee. Sorry hoor. Ik heb niks met bergen. Ik wil de zee, de Ja. ruimte en de wijsheid. Precies. Dat past bij mij. Ja, je moet een uitzicht hebben. Ja. Ik ben hartstikke blij dat het toch wel, als ik het bericht hoor over Etienne. Want ik rij meestal hier langs en dat zit te kijken van... Ik denk dat het gewoon aan mij. Want ik heb zelf thuis, mijn ouderlijk huis heb ik dan opgeknapt. Ook goed. En dan heb ik zo'n klein museum. Ik noem het een museum. Dat is voor mij. Ja. Dat is de bedoeling. En de spullen van mijn ouders, die heb ik nog klein. Een paar nog over. Die heb ik dan ook in dat huis staan. In dat huisje. En ja, ik stel zo'n waarde aan van die dingen. Dat Ja. voor mij Ja. het betekent het veel. Ja. En als ik zo langs Etienne rijd, af en toe, dan zeg ik, ja, als ik geld had, dan had ik hem kunnen helpen, maar Ja. Ja. dat haal ik niet. Ja. En ik hoop dat mensen zijn die dat wel kunnen doen, zoals het museum, wat hij erover Het heeft. Zuiderzeemuseum. Zuiderzeemuseum. Ja. Ja. Ik hoop van harte dat het zou gebeuren. Ja. Want dat vind ik zo veel jammer dat het zo uit elkaar vallen en dan weggegooid worden. Ja. Ik vind dat een mooie vergelijking. Als je, net wat u zegt, als je thuis een dingetje hebt. Dat Ja. dingetje dat is niet alleen een dingetje, het is ook een herinnering. Juist, En een verhaal vaak. juist, precies. En dat schip natuurlijk ook. Dat is Ja. ook een verhaal wat daar staat. Ja. Ja. Want ik kan Ismaël al lang, want toen ik op Bonaire kwam komen toen het nog een jachtje was, had hij altijd met ons bij mijn vader geweest. Hij was ook bevriend met mijn vader, met mijn broers en zo. Hele leuke man om erover te praten. Weet ik, hij heeft altijd van zijn hoe zeg je dat? Van zijn grapjes en zo. Oh ja.
Maar Ik zag net even de Etienne in beeld verschijnen. ja, kun je dat even doen? Dus, ja, Kijk, Is dit van uw foto's? nee, van mij. Ik heb er vanmorgen... Vanmorgen genomen. Ja, Afgenomen. ja. Want, En wat je ziet is natuurlijk een schip wat echt zorg nodig heeft. Ja. Maar als ik kijk naar de romp en hoe dit is het model, hè? het model en hoe prachtig dat gemaakt is, dat is echt een wonderbaarlijk mooi scheepje. Ja. Echt heel Er mooi. waren mensen hier op Bonaire die heel goed wat scheepsbouw betekent. Nou, en daar is dit een bewijs van. Dat ja, is, precies. want je ziet soms schepen dat je denkt van nou, hoe hebben ze dat kunnen maken? Ja, ja, ja. Vaak ook moderne schepen, Ja, maar ja, de model. Ja, hoekig en lelijk. En hier is alles is rond, niets staat stil. ja. Ja, de achterkant van het schip zie je op deze foto niet, maar er zit wat wij een spiegel noemen, dus de kont van het schip. Juist, precies. Prachtig, Ja. prachtig mooi. Deze poot, als je die vorm bekijkt, dan is er zo weinig weerstand in het water. Hè, tijdens precies. varen. Ja, het is net Ja. een dolfijn, zoals het ware. Precies, dat Ja. glijdt gewoon door Ja. het water. En je ziet dat het een snel schip geweest is. Logisch dat hij de regatta heeft hij ook gewonnen, hè, toch? Ja, Ja. ik heb het verschillende keren gewonnen. Ja, Dus ik denk, ik zou wel heel goed vinden om dat weer op te knappen. ja, En het onderhouden. ja, dat vooral. Juist. Onderhouden en zorgen dat veel Maar mensen ervan zoiets genieten. onderhouden, die kunnen dat wel weer laten varen enzovoorts af en toe enzovoorts. Ja. Die moet toch wel in het water zitten. Nou ja, dat is zeker. Want een schip wat niet in het water is, gaat 3 keer zo hard achteruit als een schip wat in het water ligt. En het moet gebruikt worden. Het is, dat is ook een beetje een slogan in Nederland van die behoudsorganisatie. Behoud door gebruik. Ja. Dat is de manier. En dat is geen probleem, want tegenwoordig hebben we een heleboel producten die makkelijker toe te passen zijn. Bijvoorbeeld het sluiten van die spleten van die plankjes. Ja. Die deden ze vroeger heel eenvoudig met... Maar wat nou leuk zou zijn, is als je het juist met de ouderwetse middelen zou doen. Oké. Ja. Het breeuwen heet dat, hè? Ja, ja. En tegenwoordig heb je allerlei, inderdaad... Ik weet niet, geen Nederlands woord daarvoor, maar ik heb gehoord dat ze het klavaat noemen. Kalefaat, op kalefaat, kalefateren. Oh, oké, dan, dan is het goed dan. Ja. En vroeger werd dat met een... Met een doek of zo. Ja, neem touwwerk. Touw en- Touwwerk. Dat vettig touwwerk. Dat werd tussen... Plankjes staan zo op elkaar. Dat Ja. gaat natuurlijk een beetje bewegen en lekken. Ja. En als je dat dicht slaat met touw, Juist. natuurvezeltouw, Juist. dat is ouderwets. Ja. Maar dat is wel zoals het ging. Dus het zou leuk zijn om juist dat soort dingen te doen. Zeilen, tegenwoordig zijn ze allemaal van een soort van plastic Ja, of ja. ruimtevaartmateriaal. Maar het mooie zou zijn als je linnen of katoenen zeilen zou Juist. hebben. Want ik denk dat de Etienne vroeger katoenen zeilen heeft gehad. Of linnen zeilen, Ja. dat weet ik niet zeker. Ja, dat moet Maar je- juist het oude materialen, de oude ambachten, die horen bij zo'n schip. Roestvrij staal, niet doen. Nee. Oké, dat is jammer, hè? Dat moet je weten. Ja, Dat moet je wel weten. ja. Ja. Want je doet het met de beste bedoelingen. Je denkt, er is nieuw materiaal. Maar het hoort niet bij een oud schip. Dat is Ja, ik heb thuis ook een klein stukje zeil van mijn vader nog. Ja. Een klein stukje leer. ja, En de manier om die dingen te naaien enzovoort. Al die precies. naalden en de duwdruk. Het handje zo. Hoe heet ja. dat? Zeilplaat noemen ze dat. Oh ja. Ja. Die Om die je- naald erin te Precies, duwen. dat heb ik Ja. allemaal. Ja, ja. Nou, Nou, De tijd is ook John, voorbij. Frank, het was een leuk gesprek. dat vond ik ook. En wij moeten u van harte bedanken. En ik wil het laatste woord aan u laten om ons te vertellen wat of wanneer wij elkaar weer terugzien. Ja. En over Etienne praten. Ja. Ja. Nou, ik wil wel beloven dat zodra er nieuws is over de subsidiëring, Ja? dat ik dan, en dat zal dan waarschijnlijk via de Stichting Kokari, de mensen van Kokari,
Dat u dan hoort dat het of gelukt is of niet gelukt. En ik hoop van harte dat het lukt. Ja. Hartstikke bedankt, Frank. Graag gedaan. Met dank. plezier. Dank voor de uitnodiging. Ja. Nogmaals, in papiamento, Masha danki. Anto, oyente, esa que también con Simangi, te otro Simangu Joske. Entrevista Cuba al bar.